Het Simmerblomke. We staan hier op de Varwij in Kalmerswaard. En we staan hier omdat wij op wij zijn naar mevrouw Kempenaar Pasma. Ze verzint het namelijk een mooi blomke van Yildiz Bloemenboutique. Speciaal voor de zomer om haar even op te beuren. Dus we gaan even zien als ze thuis is. Nou, we zijn hier even tot gas hier. Nou, ik zie je wel iemand binnen door. Ik zal je een oorbellen. Ja, de deur gaat even. Hallo. Ben je mevrouw Kempenaar? Ja. Wie had een heel mooi bosje bloemen voor jou? Waarvoor? Nou, iemand die had je opjong. Omdat, we hadden nogal wat een mindere tiert hoor, met knippels en zo. En een heel verhaal hebben we het. Dus vandaar dat we jou even opfleuren willen met een mooi bosje bloemen. Dat vind ik mooi. Ja, toch? Ja, maar waar is dat? Heb je enig idee waar het kan wezen? Ik zou het net weten. Geen enkel idee? Net één, want daar heb ik heel lang te trekken. Nee hè, nou het is van jouw zoon Jan. Nee wel? Nou, dat vind ik heel mooi van hem. Ja. Mooi hè? Ja, prachtig. Ja. Want hoe is het nou met jou? Nou, het jet wel. En hoe is het met de knibbels? Je hebt 12 knibbels gekregen, heb je? 12 knippels gekregen, ja. En het jet wel aardig. Ja, kent de mensen wel een beetje rennen. Maar dan is zo'n bosje bloemen toch wel een leuke verrassing. Ja, maar ik strakjes kreeg en was ik voortsmieden. Want ik kreeg van mijn squaszoon en die weer 30 jaar trouwd. En ik kreeg een helemaal bosbloem van de stiep. Al 30 jaar mijn kwam hem. En de band die had hij mee wil gauw zeggen op. Dus dat wordt wel goed op je past. Dat was het beste van me past. Ik hekkel mij. Toen ik dan kreeg van me in knippels. Had ik nog een zingen voorzetten, mijn dochter van mij. Want daar was een webberzijder van mij. Die komt nog zaterdag dus van 14 dagen. Ja. Zo, dus ik al nog lange reizen maak ik nog? Ik nog. Ja, toch worden verleden. Ja, ja. Ja, nou, en dat is er heel... Nou, ook een beleef. En ik ken het met de man. En we ook nou wel eens een keer mee aan het rennen. Jo, zijn goed in het leven in ieder geval. Ja, positief, hartstikke goed. Dat wordt ik. Nou, ik zou zeggen, jou een mooi plakje. Zeg ik even de man. Ja. En jou maar even bedanken. Zeg ik even de man. Wist ik iemand die wel een simmerblomke verzinnen? Jou het on u stroog. Mail de namen en reden van die persoon die sto verrassen worst naar simmer@rtvnof.nl. Het Simmerblomke.